Boardroom Panel. En de leden daarvan zijn Rob van Eibergen, hoogleraar integriteit aan de Universiteit voor Humanistiek in Utrecht. En ook organisatieadviseur. En Hugo Reumkes, partner en advocaat bij Van Doornen. Onder andere ook voorzitter van de Raad van Toezicht van de Tilburg University. Heren, goedemorgen. Goedemorgen. Met jullie eigen nieuws. En Hugo, laat ik bij jou beginnen, want ASML kwam al een paar keer voorbij in dit programma. En ASML is sinds enige tijd ook gekoppeld aan Operatie Beethoven. Zo is het, zo is het. En daar gebeuren mooie dingen. Hè. Iedereen weet dat investeren in kennis en innovatie goed voor de Nederlandse economie is. Dus dat wordt toegejuicht. Maar de reden waarom ik dit dus even wilde bespreken is toch dat er iets op de achtergrond opkomt wat toch wel zorgwekkend is. Gisteren ook veel bij de NOS aandacht voor geweest. Dat zijn de maatregelen uit het hoofdlijnenakkoord. Er gaat enorm bezuinigd worden op onderwijs. Dus de aandacht die Beethoven krijgt en de regio Eindhoven bij ASML, dat is heel goed. Maar dat kan niet verhullen dat er enorme bezuinigingen op de achtergrond meespelen. En ja, daar maken wij ons grote zorgen over. Ja, en wij, dat zeg je ook omdat jij voorzitter bent van de Raad van Toezicht van de Tilburg University. De vorige keer dat je hier was, was het volgens mij nog net niet zo dat de inkt was opgedroogd van een brandbrief van de universiteiten die op de eerste dag van minister Eppelbruins al zeiden: ja, luister eens, zo zijn we niet getrouwd en we hebben toch afspraken gemaakt. Ja. Is dit een vervolg daarop? Voel jij hier een lobby in het boardroom panel? Zit je nog wel in het goede panel, Hugo? Ja, dat toch erg term hebt, maar... Nee, de meeste universiteiten hebben inmiddels een vacaturestop afgekondigd en hebben alle nieuwbouwplannen bijvoorbeeld in de ijskast gezet. Dus men is zich echt aan het voorbereiden op een storm die eraan zit te komen. En die brief waar je naar verwijst, dat is inderdaad de eerste aanzet daarvoor. En dat zal veel volgen. Ja, want de operatie Beethoven, dat gaat om veel geld. Maar nu blijkt ook dat onderwijsbudget verdeeld moet worden over meerdere regio's. En misschien toch ook niet zo gek als je toevallig niet in de regio Eindhoven geplaatst bent, maar toch denkt, wij hebben ook wel wat behoefte aan geld? Ja, nogmaals, het is denk ik goed dat het gebeurt. Dus daar is geen misverstand over. Maar de manier waarop het verdeeld wordt, hè, daar is wat gedoe over. En gisteren hebben we toch een bijzondere dag voor ASML meegemaakt, waarbij het opeens wat anders ging. En ik vraag me altijd af, hoe is de lange termijnvisie daarop? Hè? Zijn er niet ook andere regio's die ons kunnen helpen op het moment dat ASML door allerlei sancties of andere maatregelen misschien wat minder kan floreren? Dit zijn echt beslissingen die impact hebben op de langere termijn. En daar moeten we goed over nadenken. Grote beslissingen, Rob, die heeft ook Biden te nemen. Hij is overigens sinds vandaag, weten we, geveld door COVID-19. Ja. En hij heeft eerder aangegeven, als er nu medisch iets aan mijn toestand verandert, ja, dan moet ik misschien toch nog eens nadenken over of ik wel de ideale kandidaat ben. Maar ja, COVID nemen we toch is niet meer zo serieus sinds enige tijd. Maar misschien met de man op zo'n leeftijd wel. Maar ik vind het fascinerend hoe dat gaat met de verkiezingen in Amerika. Verontrustend ook hoe het gaat. Maar ik vind het ook, daarom vind ik het interessant nieuws, wat ik ook veel zie in bedrijven met raden van commissarissen, categorie bestuurders tegen pensioen aan die niet meer zo effectief zijn en die vasthouden aan hun baan. En RwC's die worstelen heel erg mee. Hoe ga je nou om met mensen die zeggen, ja, die moeten eigenlijk aftrainen, een stapje opzij doen. Maar dat willen ze niet. En dat is voor raden van commissie, voor toezichthouders best ingewikkeld om daarmee om te gaan. En dat leidt tot harde confrontaties? Tot harde confrontaties. Of wint de zittende macht bijna altijd? Meestal wel, ja. Dat is mijn ervaring. Want ze willen, ja, iemand heeft gewoon jarenlang goed gefunctioneerd. Dus laten we nou maar uitzingen de laatste jaren tot zijn pensioen. En dat leidt vaak tot gedoe. Maar hier zegt Biden ook, ik snap dat dit 1-1 is en er zijn niet heel veel vergelijkbare situaties. Ja. Maar luister eens, als je van me af had gewild, had je het niet voor me moeten stemmen. En dat ik nu een modderfiguur sla in een debat, ja, dat kan zo zijn. Dat was een off-day. Ik zal me wel herpakken. Maar hij heeft natuurlijk al wat hoepels gehad op weg hier naartoe. Had men dan, als jij die vergelijking wil trekken met raden van toezicht of kiezers wat mij betreft, niet eerder kunnen zeggen, dit is niet onze kandidaat? Men had dat eerder kunnen doen, maar als je kijkt naar de reeks van gedragingen nu, ja, dan is het, dat is vergelijkbaar ook met bestuursvoorzitter, bestuurders, ja, dan moet je alsnog wat doen.